De aanleiding voor dit onderzoek is gelegen in het feit dat niet bekend was hoe groot het innovatiepotentieel in de Keyport 2020-regio was bij met name de MKB-bedrijven. En dat is de reden geweest dat wij deze opdracht hebben gekregen. Keyport 2020 is een hele mooie regio met heel veel MKB. Bedrijven zijn goed georganiseerd en zijn ook vaak succesvol. Er zitten wereldwijde spelers eigenlijk in de regio. En het advies is om eigenlijk ook gewoon de samenwerking meer te stimuleren, open innovatie te stimuleren. En niet alleen binnen de regio te kijken, maar ook buiten de regio naar Brainport, LED in het zuiden, maar ook naar België en Duitsland. Wat ik zelf heel interessant vind aan de uitkomsten van dit onderzoek is het feit dat er dus naast bestaande netwerken die er al zijn tussen MKB-bedrijven en soms ook grote bedrijven ook nog heel veel potentieel ligt aan mogelijke netwerken die wij ontdekt hebben, zeg maar, en waar heel veel mee gedaan kan worden. Ik denk dat met name het idee, de suggestie om verder te gaan met een vezelnetwerk als een kans om nieuwe innovaties, nieuwe productinnovaties in deze regio handen en voeten te geven, dat wel een eerder bekend idee was, maar nu wat sterker is aangezet, wat sterker is ingekleurd. Ik denk dat het heel succesvol kan worden. De bedrijven zijn, zoals wij het de interviews hebben vernomen, best bereid om samen te werken. Zolang hun eigen kennis maar geborgd blijft. En ik denk best dat dat mogelijk is in deze regio. Dus als er meer aan die samenwerking gewerkt wordt, dan komt het helemaal goed. We hebben samen met provincie en Sintens een vrij groot programma Limburg Makers net gelanceerd. Daar kunnen we de maakindustrie de komende 3 jaar mee ondersteunen. In activiteiten en in euro's. En ieder idee, iedere suggestie, iedere kiem om in dat programma tot nieuwe product en tot nieuwe product-marktcombinatie te komen is welkom, dus dit ook. Het advies is om dus met een directe actieagenda die bedrijven te benaderen en te kijken of je die innovatienetwerken kunt versterken die er zijn. Maar vooral ook om die nieuwe op te zetten en die ook aan te jagen. En ook om te kijken wat je meer zou kunnen doen met bepaalde kennisinstellingen die dan soms weer buiten de regio zitten. En als dat op orde is, dan is de volgende stap om de verbindingsassen met andere regio's weer te gaan leggen. Maar je hebt dan een sterke positie vanuit deze regio en je hebt je onderlinge verbintenissen goed gelegd. En dat zou absoluut mijn advies zijn.